Niemand minder dan Banksy. De meest invloedrijke en mysterieuze figuur uit de kunstwereld inspireerde hem om als kunstenaar aan de slag te gaan. Wat volgde waren exposities over de hele wereld. Een samenwerking met artiesten als Madonna, The Red Hot Chili Peppers en Michael Jackson. Ik heb het hier over Mr. Brainwash. Over een maand is zijn werk op de beurs van de Master of Luxury te zien. Maar vandaag opent hij hier in de Van Roy Gallery zijn nieuwste expositie onder naam Amsterdam is Beautiful. He had a guitar and I put him a toy from Fisher Price. And this piece called Don't Be Cruel. Martijn, vertel, hoe heb je Mr. Brainwash naar je gallery toe gehaald? Ik ken natuurlijk het werk van Mr. Brainwash, dat kom je overal ter wereld tegen. En 2 jaar geleden heb ik proberen contact te zoeken met hem. En eigenlijk na een jaar kwam het antwoord en we zijn ervoor gegaan. Wat maakt hem zo'n bijzondere kunstenaar? Nou, ik hou heel erg van die street en pop art en het geeft me ontzettend veel energie. When you have Damien Hirst, one of the most expensive artists in our generation today, and having 100 people working for him, do you think that he's gonna come and cut little papers and start to glue? No, I'm not gonna make it. I'm just gonna come with the idea and said, this is what I want. What can you tell me about the works exhibited? This is the first time in Amsterdam, or in Holland actually, Netherlands. So we try to bring a little bit of a selection that represents what the artist is doing today. Did you ever expect that Mr. Brainwash would become a household name in the art world? You don't expect, you know, in life things happen, but I guess he's always been somebody that was uncommon. So he's always been a different person with his way of life and his way of thinking. So I guess he just reach a lot more people, and today is reaching really people all over the world with the way that he's been. Wanneer kwam jij voor het eerst in aanmerking met het werk van Mr. Brainwash? Op de High Line in New York. Daar hangt zijn werk, tenminste daar hing zijn werk. Einstein hing daar. Door Martijn zelf, die heeft dat gepromoot en daar ken ik het van. Ja. En ben je hier vandaag alleen om te kijken of ook om te kopen? Ik ben om te kijken, ja. We hebben hem al gekocht, hij hangt al thuis. En daarom zijn we hier om ook te kijken. De Van Roy Gallery is dit jaar opnieuw deelnemer aan de beurs, Masters of Luxury. Leef je daar op een andere manier naartoe nu je ook Master of Art bent? Ja, ik heb het altijd met heel veel plezier gedaan. En ook deze aankomende editie ga ik ook vol gasten tegenaan. En daar komen ook prachtige werken van Mr. Brainwash bij. Nu dat ik master ben, dat is een eer. En dat vind ik ontzettend leuk om daarbij betrokken te zijn.